Sportclub Heerenveen hier vanmiddag de heerlijkse Iepen Dai. Een drokbezochte dai. Ik maai toch het mooie waar. Na schatting van 9.000 taschogers kwamen onder oren van de grootste stwarmbaan van de wereld. 350 meter lang. Vind je het leuk? Ja. Alleen één deel moest ik overslaan. Ja, ik ook. Waarom? Omdat we te lange rij waren. Jij was te klein en jij? Bij mij waren het te lange rij. Oh, te lange rij, oké. Maar wat is dit de langste van de wereld, hè? Maar hebben jullie hebben het helemaal gedaan? Ja. En hoe ging het? Goed. Hoe goed? Alles. 10 plus, miljoen plus, Oké. keer plus. Verder koest onder oren zijn hoe het als shitterkerst en de spielersbus kon bezoen worden. Wat ging je hem dan? In de bus. Oh ja? Maar dat wel, maar dat is voor de spielers, hè? Mooi nou niet vandaag. Oh ja, dat is niks aan. Ja. Is de eerste keer voor jou in de spielersbus? 2 keer. Tweede keer al. Dus in dezezelfde? Ja. Oh, maar de rest al hoe die eruit ziet. Ja, Zou die misschien wat verloren wezen? ik denk het niet. Nee? Nee, behalve de plakken. Nou, succes en dan als het eruit komt wil ik precies van jou weten hoe die bus eruit ziet, ja? Ja? Ja. Nou, is het maar, een analyse van de bus. Er zijn luxe stoel, Ja? mooie tafels Ja. en ja, mooi. Maar dat is al je mooi, wie er ik nog iets net mooi? Net. Sam Larsson ziet er net in. Nee. Nee. Op jouw rode speelt Heerenveen nog een oefenwedstrijdje in een Turkse ploeg. Daarna jouw de spelers handtekens. Vliegen die het koer het net bij de Iepen Dai. Ja, kijk, elke training bij ons is openbaar. En dan kan je naartoe, je kan bij elke training kan je handtekeningen kan je scoren op wat voor item dan ook. Maar we hebben geluisterd en vinden dat een handtekeningensessie, als je dat qua tijd in kan passen, dan moet je dat gewoon doen. De oefenwedstrijd van de middag is nog zonder linksboeten Sam Larsson. Sam speelt niet, speelt natuurlijk een boel. En ook zodra daar meer duidelijkheid is, dan gaan we die ook geven. Ja, nee, dat snap ik. Maar hij speelt het net. Hij voelde onder oren net op de groepsfoto, waarbij Jurgen Streppel, de trainer, ik zei van ja, dat ben net uw normen en waarden. Deelst u die mening? Ja, helemaal. Volgens mij, als je ziet hoe de club leeft in de regio. En ik denk dat het voor iedere speler een eer is om in dat shirt te mogen spelen. Laat staan om in zo'n shirt afgebeeld te worden voor de officiële teamfoto. Ja, wat voor straf of boete had hij nou eigenlijk kregen? Die houden we intern, dat bespreken we intern. Maar ja, zoiets kunnen we natuurlijk niet accepteren. Iedereen moet gewoon graag op de foto willen. Dat is het mooiste. Hallo, mijn kunstwerk. Hallo,